Op de fiets naar Harkema, vol naar mijn famketaal. Ja, nou goeie. Dit is Sjeppe Brinkman, wethouder van Achtkarspel. En dit is mijn collega Hanneke Jouta, wethouder van Wat is Friesland. En we zullen jullie bij de squalbank nemen. Kom Romy, opzitten. Wij zijn hier in de Switkate van Harkema. Mijn naam is Caroline de P, ik ben wethouder van de gemeente Tjekstadiel. En dit is Romy Kempenaar. Hij is wethouder van de gemeente Dantebodeel. En we zullen eens even goed tarrieden op het dicté. Ja. Zullen we erin? Doen we. Welkom in de Switkate in Harkema. Wie zijn de 3 Bijnenbachmasters en wie zullen de wethouders een Frieske les Jan? Mooi dat je hier maar binnen. We beginnen aanstaan met het eerste woord. Het eerste woord is Waardpiek. Het tweede woord is Scotland. Het derde woord is Café Hosbos. Blauwe hoen. Het laatste woord is ontvlechting. Die weten dat. Dat is makkelijk. Iedereen is winnaar, want je hebt al je supergoed dingen. Nou, Tjibbe, wij maken nog wel even op voor die mooie Fries, hè? Ja, we nog net zo heel geweldig, maar 26 februari hebben we Fries dicté. Dus Woordfries, Klaarfries, maakt er niks uit. Wie bent er? Begin ervoor. En wees je een noffelijke Frieske weekend. Zelfs de Hollanders. Als gewoon een Fries al innig, rek het neer van Oostjoe.